de school is weer begonnen. Niet iedereen vindt dat nou eenmaal leuk. Sommige mensen wel. En daar gaan wij nu achter komen. Hebben jullie al een beetje zin in school? Ja, ik heb heel veel zin in school, want ik ga naar de universiteit en dan ga ik allemaal nieuwe vrienden maken en ja, daar heb ik al zin in. Ja, bij mij is het ongeveer hetzelfde. We hebben 6 jaar bij elkaar op school gezeten en nou is het gewoon nieuwe mensen leren kennen. Een studie heb je zelf gekozen, dus het is een leuk onderwerp en ja, ik heb er wel zin in. En naar welke school gaan jullie? Naar de TU in Eindhoven. Wat vindt u ervan dat de scholen weer begonnen zijn? Ach, er is zo'n lange vakantie geweest, het is weer goed om naar school te gaan. Hè? En leren is altijd leuk, vond ik zelf vroeger, en dat is ook goed voor je toekomst. Wat vond u vroeger ervan dat de vakantie weer voorbij was en dan weer naar school moest? Ja, dat vond ik ook niet zo leuk, maar als je er eenmaal bent, dan is het vanzelf weer leuk. Dan zie je je vriendjes en vriendinnetjes weer, dus dat valt wel mee hoor. Heb je al veel geleerd? Ja. En wat dan? Ik ben aan het lezen. Oké, en kan je al goed lezen? Ja. En wat heb jij al geleerd? Ook een beetje om te schrijven. Oké, leuk. En wat heb jij al geleerd? Voor weekwijze te maken. Wat vind je er weer van dat school is begonnen? Prima, ik vind het hartstikke leuk. Waarom vind je dat leuk? Ik vind het belangrijk dat de kinderen veel leren. Dus als de scholen begonnen zijn, dan leer je toch van alles. Lekker sporten, samen zijn met je vrienden. En naar wat voor school ga je? Ik zit zelf op de Universiteit van Utrecht. Wat vind je als school weer gaan beginnen? Ja, goed. Waarom vind je het goed? Nou, omdat kinderen hebben vakantie gehad. Dus dan vind ik wel weer goed dat ze naar school gaan. Vind je het belangrijk dat ze naar school gaan? Vind je het belangrijk dat ze dat doen? Ja, ik vind het belangrijk dat kinderen naar school gaan. Moet je zelf ook nog naar school of naar de universiteit? Ja, ik moet zelf ook nog naar school. Mijn school begint over 2 weken weer. Wat vindt u ervan dat de scholen weer zijn begonnen? Ik vind het gezellig. Het is weer een beetje leven in de brouwerij. Anders is het vast wel een beetje stil. Wat vond u er vroeger van om zelf naar school? Nou, ik ging niet graag naar school en ik vond het verschrikkelijk. Want ik heb mijn agenda's nog bewaard en er staat in weer terug naar de gevangenis. Dus ik vond het eigenlijk helemaal niet zo leuk om naar school te gaan. Hebt u zelf kinderen die naar school gaan? En nou, ik ben ondertussen al oma. Want mijn kinderen zijn al 35 en 34 en ik heb 4 kleindochters van 8, 6, 2 en een halfjaartje. Dus mijn oudste kleindochter gaat naar Goes naar school. En die zit op de Methielschool, want die zit in een rolstoel. Maar die had wel graag naar school. Dus dat is dan weer een voordeel. Maar ik vond school zelf ook heel leuk.